Welkom bij de Ontdekfabriek. We hebben hier een jaar lang stage gelopen en verschillende projecten gedaan. Dit is de audiotroon, of de troon van de keizer. Dat is een van de projecten die we hebben gedaan. Met dit project willen we laten zien hoe lucht werkt en hoe je met lucht dingen kunt laten bewegen. We hebben hier twee fietspompen gebruikt. En als we met die fietspompen kunnen we lucht pompen. En die lucht die blazen wij in de cilinder, waardoor de troon omhoog gaat. Kun je dat even laten zien? Dit is het luchtkussen. Hier laten we ook zien wat je allemaal met lucht kunt. Kinderen kunnen zien dat helemaal geen beweging in de bak te krijgen is. En nou kun je even instappen. Op het moment dat we de lucht opzetten, kun je heel makkelijk alle kanten op bewegen. Dit is Vliegen voor de Keizer. Dit is een soort spel, een vliegsimulatie. Waar je in een vogel zit en op de muur wordt er een spel geprojecteerd. En op het moment dat de kinderen ermee trappen of vliegen, dan zie je jezelf ook bewegen. Nou, laat maar zien wat hij allemaal beweegt. En toen ik hier kwam, toen waren ze nog vrij abstract bezig, los bezig, aan het ontwerpen, onzeker. En de laatste maanden zijn we echt aan het bouwen gegaan. En tijdens het bouwen, dan zie je de dingen samenkomen en dan zie je ook de studenten lekker helemaal loskomen. Want dan krijgen ze echt het beeld van hetgeen wat ze op de computer hebben ontworpen. En dat wordt werkelijk. Het mooie is dat je op een inventieve manier nieuwe dingen moet maken. Het zijn aparte projecten die je in bedrijven niet tegenkomt. Je bent hier met een groep jongens, waardoor allemaal van dezelfde opleiding. Dus samen kunnen we veel meer dan dat je in je eentje kunt. En het is net even iets anders.